Jongens, vandaag gaan we naar het PON-event. Dan kunnen we al onze dealers zien, zoals Urban Arrow, Gazelle, Kalkoff en ga zo maar door. Als eerste zijn we eens even heerlijk gaan eten. Dat was een nodig na zo'n lange rit. Vervolgens zijn we eventjes gaan kijken wat voor nieuwe modellen er allemaal aankomen in 2027. En hebben we ook wat nieuwe fietsen besteld alvast. Gazelle is ook aanwezig met de nieuwe modellen. Hier staan er wat uitgesteld. Onder andere met het nieuwe bedieningsdisplay van Bosch en ook de nieuwe achterwielmotor was aanwezig. Hier hebben we even de nieuwe VR uitgeprobeerd. En vervolgens hebben we nog wat gegeten en zijn we weer op huis aangegaan. Al met al een geslaagde dag.